Dit programma wordt mede mogelijk gemaakt door T-Mobile. Hey, hallo en mooi dat je kijkt naar FC Utrecht TV, waarin we ons in roerige tijden vooral gaan focussen op positieve ontwikkelingen. We hebben een gast aan het desk, niemand minder dan de huidige clubtopscorer van Jong FC Utrecht. 8 keer wist hij al te scoren dit seizoen en daarnaast viel hij ook 3 keer in het eerste elftal. Ik heb het over de man met misschien wel de mooiste naam binnen FC Utrecht, Derenzili Sanchez Fernandez. Derenzili, hartstikke leuk dat je er bent. Gaat goed met je, hè? Ja, gaat zeker goed. Ik heb niks te klagen. Nee, helemaal niets te klagen, want als je kijkt naar jouw rendement. Vorig seizoen 30 wedstrijden, 3 doelpunten. Nu heb je er al 8 en het seizoen is nog niet voorbij. Ja, dat is mooi. Het is ook een ontwikkelingspunt waar ik veel minuten in heb gestoken. Dus het is mooi dat het uitbetaald. Ja, en waarom komt het er dan nu wel uit? Het is gewoon, joh, het plaatje klopt gewoon. Vertrouwen, positie. En ja, het klopt gewoon, ja. Ja, want voor de duidelijkheid, vorig seizoen kreeg je aan het eind van het jaar te horen dat je contract niet werd verlengd. Wat waren toen de redenen die ik meekreeg? Ja, zoals je al aangaf, het was rendement. Ze wisten dat ik wel goed kon voetballen. Alleen het rendement kwam er vaak niet uit. En daarom moest ik aan gaan werken. Ja, en wat is dan rendement? Is dat geduld hebben in het veld? Is het extra durven hebben en toch maar gaan schieten? Nee, je moet gewoon laten zien dat je... Bij mij was het vooral dat ik meer honger moest tonen. En laten zien dat ik echt wil scoren en assisten wil leveren. Ja, maar hoe ben je omgegaan met toch wel een mentaal tikje? Want uiteindelijk kwam wel een nieuw contract. Maar je hebt toch wel even in een moi-moi-situatie gezeten. Ja, tijdens het gesprek werd ook aangegeven dat ik een paar maanden de tijd had om dat te bewijzen aan de club. En dat had ik gewoon gedaan. Snelle knop omgedraaid. Ja, en dat resulteert in goed spel bij Jong FC Utrecht, maar ook in meetrainen en zelfs meespelen bij het eerste elftal, hè? Ja. Hoe is dat zo een beetje ontstaan? Ja, ik had in de winterstop kreeg door dat ik op trainingskamp mocht, omdat ik het eerste halfseizoen goed had gedaan. En dit is alleen maar mooie beloningen. Ja, we gaan inzoomen op het eerste elftal van FC Utrecht, want afgelopen zaterdag nam FC Utrecht het hier in de eigen goal gewaard op tegen Go Ahead Eagles. En het wist van tevoren, een overwinning is noodzakelijk om druk te houden op de nummer 6 en de nummer 5, oftewel Sparta Rotterdam en FC Twente. Ja, deze wedstrijd staat in het teken ook van de tramaanslag van 4 jaar geleden. En dat zie je aan diverse uitingen. Ja, nou is Doefikas los van Nauwer. Nou moet hij even een tijdje overbruggen, maar dat doet hij prima. Doefikas met de voorsprong voor FC Utrecht. Als Liedberg het balbezit heeft en besluit te schieten. En daar komt nog Edwardsen. En die loopt hem binnen voor de gelijkmaker. Zie je wel dat bij tegenslag dat we het heel moeilijk krijgen als ploeg zijn. En dat we elkaar laten vallen eigenlijk in het veld. Ja, dat is wel een patroon die eigenlijk terugkomt dit seizoen. Achterin Willemsen, draaien, schieten, scoren. En zo scoort Go Ahead Eagles in de extra tijd van de eerste helft en in de extra tijd van de tweede helft. That we doesn't show the mentality to really want to. We laten onszelf in de steek als ploeg zijnde en ja, daar hebben we nu 2 weken de tijd voor om daar uit te komen. Utrecht tegen Go Ahead Eagles, een wedstrijd en sowieso een eindresultaat om heel snel achter ons te laten. Dan praten we maar snel verder met onze gast van vandaag, Derenzili Sanchez Fernandez, die geregeld meetraint en ook meespeelt bij het eerste elftal. En waarin is dat aanpoten voor je of kun je het makkelijk aan? Nee, het was in het begin wel even wennen, maar ik denk dat ik nu wel goed in de groep ben. Ja? Waarin merk je dat het anders is dan bij Jong FC Utrecht? Je moet je meer focussen op de kleine dingen. Bij Utrecht is het soms nog een beetje lachen als je een kans mist. Maar daar krijg je wel flink op je donder. Als je het hebt over het niveau van het eerste elftal. Zijn er bepaalde spelers waarvan je denkt, wow, daar kan ik veel van leren. Daar kan ik van smullen op de training. Ja, Boussaïd kan ik wel heel veel van leren. Ja. Lichtvoetigheid en de keuze die hij aan de bal maakt. Dat is wel goed om te zien. Mooi om te zien. Hey, en dit seizoen ook gewoon even je debuut te pakken in de hoofdmacht. Ja, is mooi. Is mooi. Mooie beloning. Ja, neem ons mee naar die wedstrijd. AZ uit. Een wedstrijd die we niet zo zullen vergeten. Ja, dat voor de wedstrijd kreeg ik al een beetje te horen dat ik scherp moest zijn. En dan, dan komt het daar. Ja, en hoe was dat moment? Invallen voor, volgens mij, de man waar ik net over had, hè? Opman Boussaïd. Ja, het was... Ik kwam van de warming-up en ik moest direct erin. Dus het was lekker. Hoog tempo direct. En gekke wedstrijdje. Ja, een wedstrijd waarin je volgens mij ook een voorassist had? Ja, ik verlengde de bal gewoon goed door. Het is niet mijn
kwaliteit, maar ik kan het wel gewoon. Ja, en dan heb je na de wedstrijd, na zo'n ontgroening, zo kunnen we het een beetje noemen, ook dat moment bij die supporters. Wist jij helemaal wat je kon verwachten en wat je moest doen? Nee, ik wist helemaal niet wat ik moest doen. Nee, dat is helemaal niks voor jou volgens mij. Nee, nee, nee. Ja, wie zei, je moet er toch echt aan geloven, Teresili? Ja, Mark van der Maro ging me een beetje duwen. Hé, hey, daar gaan we. Toen dacht ik gewoon even een swingetje eruit gooien. Ja, zijn toch mooie momenten dit, of niet dan? Ja, ja, zeker, zeker. We gaan het hebben over een teamgenoot van jou. En wel de man die een klein jaar geleden zwaar geblesseerd raakte aan de knie. Maandenlang moest revalideren. Onlangs zijn debuut maakte voor Jong FC Utrecht. Ik heb het over de huurling van Feyenoord, Ramon Hendricks. De man die zijn plekje heeft veroverd op de linksbackpositie in het eerste elftal. Het gaat goed. Trainingen gaan lekker. En ja, ik heb zodoende de trainer weten overtuigen dat ik kan spelen. En dit is een goed balletje richting Stoppers, maar dit is ook prima verdedigd door Hendricks. Ik ben een type centrale verdediger die ten alle tijde al zijn duels wil winnen. En daarnaast graag het team voetballend wil helpen om vanuit achteruit snel naar voren te komen met de juiste opbouw. En ja, daar ben ik nu weer aan het leren in de Utrechtse stijl en vind ik hartstikke leuk om weer te doen. In de zomer van 2022 huurt FC Utrecht Ramon Hendricks voor één seizoen van Feyenoord. Maar nog voor het seizoen echt kan beginnen, slaat het noodlot toe. De verdediger scheurt zijn kruisband en moet lang revalideren. Mensen kunnen je snel vergeten als je even uit beeld bent. En dan is het fijn om snel weer wedstrijdminuten te maken als je een tijdje aan het trainen bent. En ja, dan kan je jezelf weer laten zien en daar ben ik blij mee en dankbaar ook aan de club Utrecht dat ik hier minuten kan maken. In januari sluit hij weer aan bij de selectie en maakt in februari zijn debuut voor Jong FC Utrecht in het duel tegen NAC. 3 weken later speelt hij voor het eerst in de hoofdmacht tegen NEC. Ik voel me goed, ik voel me fit, de trainingen gaan lekker. Dus of ik het verwacht had, nee, niet per se. Maar ik weet wel wat ik kan en nu voelt het met mijn blessure voelt het ook goed om weer alles te doen. Dus. Torsa, kopbal Hendricks. Ja, de revalidatie is natuurlijk nu een soort van klaar, maar de jongens die van zo'n blessure komen weten ook dat je, ook als je helemaal speelt, dat je nog wel een weg te gaan hebt. En ja, daar ben ik nu gewoon nog steeds hard aan het werk en ja, dat gaat nog even duren, maar dat gaat wel goed komen. Soms kunnen spelers, als ze terugkomen van zo'n zware kruisbandblessure, in het begin nog wel een beetje blokkeren mentaal. Dat ze denken van, oeh, met die angst. Heb jij dat ook gehad? Ja, ik snap wat je zegt. Dat is inderdaad, veel jongens hebben dat. Ik heb een paar momentjes in mijn revalidatie gehad dat ik dat had. En dat ik even wat voelde van, oh, is dit wel goed? Maar als je die momenten hebt gehad in je revalidatie, dan als je gaat trainen of wedstrijden gaat spelen, dan denk je daar eigenlijk niet meer aan. En als ik aan het trainen ben of in de wedstrijd ben, dan ben ik helemaal vrij nu. Hendricks voelt zich al snel thuis in de spelersgroep van FC Utrecht. En daarbij leert de 21-jarige verdediger ook veel van de ervaren jongens. Het werd vrij duidelijk al in de trainingen hoe ze wilden gaan spelen. En jongens zoals Sean en Mark, die zijn er ook voor mij in de kleedkamer. Niet alleen op het veld. En die praten met je ook gewoon hoe het met me is, maar ook wat ze verwachten. En dat is super fijn om zo binnen te komen in een team. Daar FC Utrecht, waarbij dus de meest opvallende speler linksback staat vandaag, Ramon Hendricks. Mooi om hem dus weer op het veld te zien. Ik denk dat misschien als jonge aanvaller dat je misschien wat sneller gebruikt wordt in de wedstrijd. Omdat het makkelijker is om in te vallen. Omdat het team een aanvallende impuls nodig heeft. En ja, als verdediger moet je dan vooral op trainingen laten zien. En moet je daar bezig zijn met elkaar. En ja, ik krijg nu natuurlijk de kans in het eerste om echt te spelen. En daar leer je heel veel van. En daarnaast, na de wedstrijden of in de trainingsweek zijn de jongens ook met je bezig. Ze trainen met je bezig en leer je daar weer veel van. Dus, Ja, en op wat voor manier zijn ze dan met je bezig? Is het dan bijvoorbeeld dat ze zeggen van, goh, op het moment dat er een bal van die kant komt en je moet een duel winnen, dat je net even op een bepaalde manier staat, bijvoorbeeld dat je een seconde sneller bent of dat je hem kan pakken? Ja, ik denk dat je dat heel goed omschrijft. Dat gaat inderdaad een beetje op die manier bepaalde situaties. Ja, coach je dan in hoe je misschien beter kan staan of wat je wel goed doet. Dat kan natuurlijk ook. Dus ik ben blij met de wedstrijden die nog gaan komen. En van Ramon Hendricks praten we verder met onze gast van vandaag hier aan de desk. Teresili Sanchez Fernandez, de man die toch wel bezig is aan zijn definitieve doorbraak bij Jong FC Utrecht. En dus ook al zijn weg naar het eerste elftal heeft gevonden. Ik vraag me af, heb jij ook pittige gesprekken gehad met je trainer Darije Kalisic? In het begin wel, ja.
Maar daarna niet meer. Rendement is goed, dus als jij maar gewoon blijft hard werken en dan word je beloond. Wat zijn nou jouw voornaamste leerpunten voor nu? Want dat rendement, we hadden het er net al over, dat is er. En nu? Ik kan nog aan koppen werken. Koppen? En, ja, koppen. Er is altijd een verbeterpunt en de juiste moment voor de goal zijn. En ja, positie kiezen. Ja. Kun je ook een beetje genieten van de doelpunten die je hebt gescoord? Die zien we allemaal voorbij komen op YouTube en FC Utrecht Media natuurlijk. Ja, je kan er zeker van genieten, maar elke doelpunt heeft voor mij evenveel waarde. Evenveel waarde? Ja, toch is de een mooier dan de ander, toch? Oké, die tegen Den Bosch uit. Wat was daar knap aan dan? Ik was helemaal kapot en ik ging gewoon op wilskracht door. Toen zag ik dat de keeper uitkwam. Ja, dat is natuurlijk een cadeautje. Dan passeer ik hem makkelijk en dan direct in het net. Ja, en vraag ik me altijd af als ik jou zie. Lekker creatief, zwervend over dat veld. Is het nou een 10? Is het nou een links of een rechts hangend? Ik weet het niet meer als ik jouw doelpunt terugkijk hoor. Ja, ze zeggen goede voetballers kunnen overal spelen. Dus kan links, rechts en op 10. Ja, maar je hebt vast toch wel een voorkeur waar je op gaat richten voor de lange termijn? Ja, gewoon rechtsbuiten. Dus rechtsbuiten. En ga je dubbele cijfers halen wat betreft je doelpunten bij jong FC Utrecht? Sowieso. En ja, dan moet je er nog twee, hè? Dus, ja, sowieso. Ja. Moet. Dennis Lee, mag ik je danken voor je komst? Yes. Ja, en wij gaan naar FC Utrecht onder de 15. Een team waar we dit seizoen nog niet op bezoek zijn geweest. Maar daar kwam afgelopen zaterdag verandering in. Toen zij het opnamen tegen de leeftijdsgenoten van Vitesse. FC Utrecht onder 15 tegen Vitesse onder 15. Is een paar minuten onderweg als Vitesse een vrije trap krijgt. En die wordt er prachtig ingetrapt door Dylan Eleonora. 1-0 voor de Arnhemmers. Hekkensluiter in de competitie. 4 punten onder FC Utrecht dat voorlaatst is. Goeie vrije trap was dat van Dylan Eleonora. Dus moet er een antwoord komen van FC Utrecht dat pech heeft als de poging van Mehdi Yunusov op de lat belandt. Opnieuw FC Utrecht. Mats van Engelen met een poging, schot geblokt. Serva Steffens dan. En de prima redding van Kai Snijders. De doelman van Vitesse onder 15. Vrije trap van FC Utrecht. Austin Jones maakt die bal geweldig af. Maar daar heeft iemand staan vlaggen. En dus gaat het feestje niet door. En blijft de voorsprong daar voor Vitesse. Hoekschop dan voor de Arnhemmers. Die blijft hangen. FC Utrecht krijgt de bal niet weg. En dan is het Elkan Voet die bal binnenwerkt. 2-0 voor de Hekkensluiter. Maar een doelpunt met een luchtje. Want wordt er hier geen hands gemaakt. Scheidsrechter heeft het niet gezien. VAR is er niet natuurlijk bij de onder 15. En Elkan Voet is het meest attent van iedereen. In de rust heeft trainer Murat El Idrissi Yassir Makhlouf ingebracht. En die pegelt deze bal kiezelhard op de lat. De rebound is voor Austin Jones. Heeft hij toch zijn doelpunt nog. Een doelpunt dat hem in de eerste helft was ontnomen. Utrecht terug in de wedstrijd. 1-2. Spitse goal van Jones. In de slotfase nog een bijna goal van Jones. Maar die schampt de bal met zijn kruin. En dus blijft het 2-1 voor Vitesse. FC Utrecht onder 15 verliest. We beginnen niet scherp. Dus krijgen we 2 domme tegengoals op het begin. Daardoor loop je de hele wedstrijd zeg maar, achter de feiten aan en moet je zelf het spel maken. En als Vitesse dan inzakt is het moeilijker om zeg maar, kansen te creëren. Maar los daarvan, ik vond de jongens gewoon vandaag niet scherp. Niet fris in de zin van duelleren, schakelen. Dat moet gewoon beter. Hoe lang voetbal je zelf al bij FC Utrecht? Dit is mijn 6e seizoen. En je draagt de aanvoerdersband? Ja. Ben je er trots op? Ja, zeker. Het is gewoon een eer om voor je team de aanvoerder te zijn. En wat komt er bij kijken? Leiderschap tonen en altijd alles geven op het veld. Dus voorbeeld zijn voor het team. En van FC Utrecht onder de 15 zijn we gelijk aan het eind gekomen van deze uitzending van FC Utrecht TV. Volgende week zijn we bij je terug. Dan hebben we aandacht voor de Euregio Cup. We gaan ook toeleven naar de wedstrijd tegen FC Volendam. En hebben ook aandacht voor de zogeheten Legends Day. Want oudspelers van FC Utrecht zijn tegen FC Volendam op bezoek. Hoe dat precies in elkaar zit, je komt erachter. Dus heel graag tot dan.